Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de politie. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. En luisteraars, Kulturu TV, zoals beloofd ben ik hier, we horen wat geluid, omdat we langs de straat staan. We staan wel op het schoolerf van de Paulusschool. En waarom zijn we op de Paulusschool? Poolschool. Op de Poolschool, dank u wel. Mijn cameraman vandaag is meneer Fabian. En Fabian die is scherp. De Poolschool. En waarom zijn we op de Poolschool? Omdat zich hetzelfde heeft voorgedaan op de Poolschool als welke zich heeft voorgedaan op die andere school, de George Asienschool. We waren net met een interview met meneer Fabian bezig toen hij gebeld werd door zijn dochter die hier op school zit. Hij heeft het verteld al. En die heeft gezegd, pa, hetzelfde gebeurt hier op deze school. 17 kinderen zijn in trance geraakt. Niet 1, niet 2, niet 3, niet 4, niet 5, maar 17. We hebben daar een reportage gemaakt, iedereen was weg en hier aangekomen was de vogel ook gevlogen. Niemand was er meer. Maar Kulturu TV Internationaal zou Kulturu TV Internationaal niet zijn als wij dit niet voor u hadden opgenomen. We zien hier staan, we are the best, we are proud. Dat is wat er staat op dit bord van de Paulusschool. De Poolschool, waarom blijf ik Paulusschool zeggen? De Poolschool. We are the best, we are proud. Het is een eer om op deze NGJ Poolschool te mogen zijn. En u weet, wij zijn Sranamangs, wij zijn Surinamers. En we weten dat wij in Suriname, onze voorouders, die hebben honderden jaren in de jungle gewoond. Onder erbarmelijke omstandigheden hebben ze dit land opgebouwd. Ze moesten zich beroepen op krachten uit de natuur om het terreur, de mishandelingen, de mensonterende behandeling van de agressor, van de slavenmeester te kunnen trotseren. En ze hebben zich inderdaad, met de kennis die ze hadden meegenomen uit Afrika, hebben ze zich inderdaad gewend tot de natuur, moeder natuur. En ze hebben dus gebruik gemaakt van bladeren, van allerlei dingen die in de natuur voorkomen, om deze ellende te kunnen overleven. Het is gelukt. Vandaag de dag zijn een heleboel zwarte mensen vergeten dat de mensen waaruit ze voortkomen niet mochten lezen en schrijven. Dus de Bijbel kenden ze niet. De Bijbel is een nieuw fenomeen van de agressor geweest om nog steeds grip te kunnen houden op mensen. Mensen vaak zoals u en ik. Niet op mij. Maar onze cultuur vertelt ons dat wij heel dicht bij de natuur staan. Waarom zeg ik dit? Omdat het me niet verbaast, Archie Mananga Lukumang voor Kulturu TV, wanneer mensen, wanneer kinderen, wanneer anderen in trance geraken. Want we praten toch ook over het hiernamaals, omdat wij geloven dat na dit tastbaar leven, dit fysiek leven, er andere leven is. En het kan inderdaad dat soms die poort open gaat en dat etniciteiten uit het andere leven naar dit leven toestappen. Maar dan hebben ze iets fysieks nodig om zich te manifesteren. Dan kiezen ze uit iemand, u, uw kind, uw kleinkind, uw opa, uw oma. Het maakt niet uit. En dan gaan ze zich manifesteren. Laten we ervan uitgaan dat zulks gebeurt is op deze twee scholen, namelijk de George Asienschool en de Poolschool, op deze vrijdag van 4 april 2025. Mijn naam is Rap Engel en ik ben samen met Fabian Reemnet voor u aan het filmen vandaag deze waarheid. We proberen om morgen iemand van de school te bereiken. Van de George Asienschool en van de
Poolschool. Om te vragen hoe dat nou precies in elkaar steekt. Hoe dat nou is opgevangen, begeleid, is gebeurd. Zijn de kinderen gewoon naar huis gestuurd? Wordt er iets gedaan? Enzovoorts, enzovoorts. U houdt dat dus van ons te goed. Dit was Rapengel voor Kulturu TV Internationaal op locatie in Paramaribo bij de Poolschool. Daarvoor bij de Sosacinschool in verband met kinderen die in trance geraken, waardoor ze vroeg, de hele school vroeg naar huis is gestuurd, schooldicht. Bedankt voor het willen kijken en luisteren voor deze keer. Tot de volgende keer dan maar weer. Dankjewel Fabian en ciao. Ja. Hier aangekomen troffen we enkele leerlingen aan. Dat moest ik u nog vertellen. We troffen enkele leerlingen aan en we troffen ook een mevrouw met een hele mooie naam. Maar de achternaam is Paulus en de voornaam is El Molina of zo'n naam. En zij wist ons te vertellen dat zolang als ze op deze school is, zij nog nooit zoiets heeft meegemaakt. Trouwens, ze zegt ook dat ze van de NPS is. Hoe ze erbij is gekomen om het ons te vertellen, weet ik niet. Ze is resortraadslid van de NPS. Ze zegt dat de NPS waarschijnlijk een van de grootste partijen weer zal worden na 25 mei, na de verkiezingen. Ze heeft me daarmee heel erg nieuwsgierig gemaakt. Ze wil niet voor de camera verschijnen, maar ze heeft ons verteld dat zulks nog nooit op deze school is gebeurd. En dat als de NPS aan de macht komt, dat aandacht gegeven zal worden aan al deze zaken in dit land. Het land is boos, zegt ze. En ze hoopt op een samenwerking. Het zijn niet mijn woorden, haar woorden. Ze hoopt op een samenwerking tussen de NDP en de NPS om Suriname te verlossen van dat wat nu in Suriname regering heet. Haar woorden. We zijn benieuwd. Bedankt voor nu en tot gauw. Dag. Dekyu krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en zwil mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06
870-98312. Attenzo! Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, waar de man niet veilig staan. www.culturo.com voor de generation then.